Hallo, welkom bij de Flemish Woodworker. Zoals u weet, of zoals u misschien niet weet, dat weet ik dan weer niet, de wedstrijd is afgelopen. Ik heb dat gisteren stilgezet en ik heb zojuist de winnaars getrokken. Ik heb het op een zeer professionele manier gedaan. Ik wou dat live doen met verschillende schermen, maar er lukte geen bal van, dus ik heb het gewoon even gefilmd met mijn computer. Voor de Bosch is dat nummer 16 geworden. Voor het Empower slijpmachientje is het nummer 23 geworden. En voor de takker nummer 5. Dus Bosch 16, Empower systeem nummer 23 en voor de takker nummer 5. Ik ga bij de beschrijving mijn e-mailadres zetten of een e-mailadres en daar mag u uw gegevens nog doorsturen en dan zal ik het desbetreffend toestelletje opsturen. Heb ik binnen een week niets van desbetreffende nummers gehoord, dan trek ik gewoon een nieuw nummer. Ja, laten we dat zo doen. Goed. Dus bij deze, de winnaars zijn bekend. Laat het mij weten wie dat jullie zijn, waar dat jullie wonen. En ja, tot in mijn volgende filmpje. Ciao!